Ik ben Hinke Visser-Oostra, ik ben hier Massum en koordirigeren en jongen is mijn lust in mijn leven. We zongen een protte in een huis, dus Happy Boer doet ik iets in Driesem en op het dorp. En die, als het tijd wie, dan zongen wij met elkaar. Mijn oudste zuster kon bij piano spelen. We hingen in een warme kachel en in een warme kamer. En dat was heerlijk, hè? Kopje thee en jongen. Ja, ja. Daar heb je mooie herinneringen aan. Oh ja, dat was het gouden noerke van de wieken. Ik ben 8 toen ik op een kinderkoor kwam ben, ingesleerd. En oefen je dan zelf als bij je? Zelf, ik zong altijd. Ja. Op een fiets, rende, ik zong altijd. Hoe waren jouw koordirigent? Per ongeluk. Die dirigent was ziek en toen zijn de mensen in één keer kent wel gedaan. Maar ik vond het saai, ik denk, pot, verdikken, nou ging we digger wel. En ik helde er samen de muziek uit die digger had zijn komen. Nou, en dat is leuk, ja. Hoe wichtig is muziek van jou en in jouw hele leven West? Nou, zonder moest een wittenbijst ook. Nee, ik zou direct zien dat ik ben ouder, dat je ophouden moet en dat dan voorbij is. Hè? Dat is ook gewoon zien. Ja.